Odeon bijna van start. Janssen zoekt oplossing kunstwerkplaats. Het is vandaag 14 maart, dit is het Pelemaasjournaal. Dassen en andere kleine zoogdieren kunnen voortaan veilig de Horstenweg ten zuiden van Castricum oversteken. Op het punt waar de Lollebeek onder de Horstenweg doorstroomt, heeft Staatsbosbeheer 4 dassenhekwerken met poorten geplaatst. Ook zijn er in de tunnelbuis van de beek loopplanken gelegd. Via de houten loopplanken kunnen de dassen veilig aan de overzijde van de Horstenweg komen. Naast dassen zullen ook andere kleine zoogdieren, zoals vossen, wezels en muizen gebruik gaan maken van de loopplanken. Op de plek waar de Lollebeek onder de A73 doorstroomt, zijn al eerder loopplanken aangebracht in de tunnelbuis. Daardoor kunnen de kleine zoogdieren nu veilig op en neer lopen tussen de natuurgebieden aan weerszijden van de A73. Eind maart kan eindelijk worden begonnen met de renovatie van het monumentale pand aan de Hoenderstraat 1012 in Venray. Na een tijd vertraging kunnen de werkzaamheden voor een nieuwe oefenruimte voor Stichting Odeon nu eindelijk starten. Odeon, de gezamenlijke stichting van muziekverenigingen Euterpe en MMSK Sint-Petrusbande, had eigenlijk verwacht dat de werkzaamheden in oktober 2012 zouden kunnen starten. Maar de financiën waren nog niet rond. Daardoor heeft het wat langer geduurd. Er is vertraging geweest omdat toen het pand aanbesteed is, toen moesten we nog wachten op een garantiestelling van de gemeente van 7,5 ton. En op een gegeven moment, door allerlei omstandigheden, is dat pas in december besloten door de raad. En toen konden we eigenlijk ook naar de bank om die €750.000 garantie, of dat bedrag wat we nodig hadden, om bij de bank te halen. Maar de bank had die garantie nodig en daarom heeft het zo lang geduurd voordat we direct vooruit konden. Want in de gemeenteraad is toen gezegd, je mag niet beginnen voordat het financieel helemaal rond is. Nou, we hadden het nog niet rond omdat we dat geld nog niet hadden, maar toen de raad zei, oké, nu is het rond, toen zouden we in feite kunnen beginnen. Maar op dat moment hadden we ook een aanvraag lopen bij de provincie voor subsidie. En toen zei de wethouder, nou, wacht nog eventjes tot die subsidie er is en dan kun je echt starten, want dan heb je ook meer zekerheid. Nou, die subsidie is dinsdag afgekomen, €347.120 om precies te zijn. En nu kunnen we echt starten. Stichting Odeon kreeg al eerder €200.000 subsidie van de provincie voor de renovatie van het voorste monumentale gedeelte. In totaal is er €1,1 miljoen beschikbaar gesteld voor het opknappen van het gebouw. Voordat het pand in gebruik kan worden genomen, moet er nog veel gebeuren. Dit pand dat wordt helemaal hersteld, wordt in de oude staat hersteld. De achtergedeelte wordt helemaal afgebroken en daar komt het nieuwe repetitielokaal aan. En er komt een kelder in waar we ook met de jongens van MMSK, die daar de drumband in zullen zetten, zodat de buren daar geen geluid van hebben. En misschien nog andere orkestjes en zo die daar gebruik van willen maken, die kunnen er ook komen repeteren. En het voorste gedeelte, dat wordt verhuurd? Ja, het voorste gedeelte, dat wordt het leerwerkblijf voor Floris. Die gaan hier een opleidingscentrum zeg maar, maken voor jongeren die in de horeca willen werken. En dat wordt aan Floris verhuurd. Odeon hoopt dat alles in december klaar zal zijn en dat de stichting Sinterklaas kan begroeten vanuit hun nieuwe repetitiegebouw. Op zondag 7 april houdt de ATV Venray haar 12e zwemloop. Een zwemloop is een wedstrijd waarbij er wordt gestart met zwemmen. Daarna wordt direct gestart met hardlopen. Deze zwemloop vindt net als andere jaren plaats in het zwembad van de Sprank en in natuurgebied Vlakwater in Venray. Iedereen kan meedoen, van jong tot oud, van recreant tot wedstrijdatleet. Je kunt ook als koppel meedoen. Bij voldoende deelname wordt er in elke categorie klassementen opgemaakt. Elke deelnemer krijgt een herinnering. Het bestuur van de kunstwerkplaats maakte eind vorig jaar bekend dat zij 1 juli dit jaar moeten sluiten door het wegvallen van de rijksfinanciering. Dit zorgde voor veel commotie. De politiek heeft al herhaaldelijk aangedrongen op een oplossing. Twan Janssen gaat nu in gesprek met de kunstwerkplaats en de 4 instellingen dichterbij, Menzana, het Kunstencentrum en Vincent van Gogh. De wethouder hoopt de cliënten van de kunstwerkplaats een plek te kunnen geven in samenwerking met al bestaande instellingen.
Nou, wat mij betreft is het belangrijkste streven om maximaal de mogelijkheden te benutten om mensen zoveel mogelijk in een gewone maatschappelijke context hun kunst, of dat nu kunst of muziek is, dat maakt me even niet zoveel uit, tot uitdrukking te brengen. Dus waar het kan, aansluiten bij bestaande verbanden. Nou was vanuit Kunstwerkplaats heel erg het idee dat deze cliënten in een veilige, betrokken omgeving moeten blijven met elkaar. Hoe kijkt u daarnaar? Want als ze dus samen gaan werken, zal dat niet meer zo zijn. Nou, dus met de vraag of het een het ander uitsluit. Ik ben op zich heel blij met de inzet op de Kunstwerkplaats van de afgelopen jaren. Laat daar geen misverstand over zijn. Ik heb alleen het gevoel, zonder dat ik nu echt een inhoudelijke deskundige ben, dat er meer werd gekeken vanuit de beperkingen van mensen dan vanuit de mogelijkheden van mensen. Nou, door de veranderingen gaan we ook steeds meer kijken van wat kunnen mensen wel, wat kunnen ze bijdragen, waar zitten hun ontwikkelmogelijkheden. En ik denk dat we daar nog belangrijke slagen kunnen maken als we dit pad samen met elkaar verder verkennen. Midden dit jaar wordt er meer duidelijk over een eventuele oplossing voor de cliënten. De wethouder geeft aan dat hij niemand in de kou zal laten staan. Tot zover dit Belema-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het geruime tijd helder. Het gaat matig tot streng vriezen. Morgen overdag is het geruime tijd droog. Geleidelijk komt er meer bewolking. De maximumtemperatuur is zo'n 3 graden. Ik wens u nog een fijne avond. Graag tot ziens.